van Where Do You Go. Run away from the sidewalk for a change. She's a light, she's a light, she's a light, let it guide you every way. Where Do You Go, dat is de titel van de nieuwe single. En die is pas uit. Yeah. Ja, 2 weekjes nu inmiddels. Ja. Ja, dus hij staat op iTunes, YouTube, Google Play, eigenlijk overal waar je het maar kan streamen en kan vinden, daar is hij te vinden. En we hebben er ook een hele toffe clip bij gemaakt en die staat op YouTube. Dat is meestal wel een beetje hoe de liedjes schrijven. Ja, eigenlijk met een gitaarakkoordje wat ik had bedacht. En dat liet ik horen aan Romy en die kwam al heel snel met een toffe zanglijn. En dan maak ik uiteindelijk een tekst op. En dan bouwt hij het weer verder uit. Dan schiet ik erop. En dan zo schiet hij terug. En dan zo komen we tot een geheel waar we blij van worden. En dan sturen we door naar de bandleden. En de meesten die kunnen wel thuis hun eigen instrument opnemen. Dus die sturen dat dan weer terug. En zo bouwen we die demo verder uit. Ja. En dan gaan we uiteindelijk mee naar een producer. Look around, look around, look around, be astonished, glorious day. Time's a chain mom, you're the chain. Where Do You Go? Het is eigenlijk een soort van moderne mantra, zo moet je het zien. Nou ja, waar ga je heen als mens? Welke keuzes maak je in je leven? Je kan je eigen leven sturen door de keuzes te maken die je maakt. Echt een Zeeuwse clip. Helemaal Zeeuws. Ook door een Zeeuw gemaakt, hè? Ja, door Dennis van Akkeren van Deep Creative uit Middelburg. Ja, daar zijn we super blij mee. Ja. Wat vinden jullie nou zo leuk aan elkaar, muzikaal gezien? Net al zei, als ik een paar akkoorden speel, dan verrast Romy me meestal met een hele mooie melodielijn al heel snel. Dank je. Doe jij iets van? Oh! Wat ik heel mooi vind aan jou, is het gevoel in je spel. Als jij solo speelt, of als je überhaupt als je speelt, het is zo melodisch. En dat vind ik heel mooi. Dankjewel. Ach! Look around, look around, look around, be astonished, glorious day. Time's a chain mom, you're the chain. En natuurlijk muzikaal partners en ook relationeel partners. En we betrappen ons er soms op dat als we dan een keertje gezellig een avondje uit eten gaan, dat we dan nog zetten van, oh, heb jij nou eigenlijk dat al geüpload en heb jij nou dat al gedaan? Heb je dit al gepost? En heb je dit al gepost en heb je dat nog afgemaakt? We moeten die balans een beetje vinden. Maar goed, het is gewoon een super groot onderdeel van ons leven en dat is ook wel een van de dingen die ons bindt. Oh, where do you go?